Kulturo TV Dorobaka. Toba Bigi Fesatide. Koto Gala. Koto Missie. Deel 2. En we zijn er vandaag weer bij. Het is weer een mooie gebeuren. We hebben mooi weer vandaag hier in Holland. Normaal gesproken is het een beetje aan het wibberen, maar we zijn ook in de zomer. Dus we genieten gewoon ook gelijk van het weer. En ja, we zijn benieuwd natuurlijk hoe het vandaag weer gaat. Ik heb net een beetje binnen gekeken. Het is een beetje anders dan vorig jaar ingericht. Maar laten we samen gaan checken. Kook weer. Het is net van start gegaan rond 4:30. Achter mij zie je de dames al in de kottos. En we hebben een hele mooie programma vandaag. Het is net begonnen, mooie opening. Mensen hebben een plaats al gevonden, sommigen zoeken nog een plaats. Openingsdansje. En het ziet er weer heel gelikt, heel mooi uit. Prachtig weer om te zien. Ja man, we gaan een beetje naar voren. Kook weer, kook weer. Dus we roepen iedereen, hoe kolon ta pressie, hoe kon je smaak differenti route, lobby naar Awara. Paradoti Waudo, Paradoti Waudo. Kulturo TV, dames en heren. En we hebben hier het gezicht achter al deze gebeuren. Onze Sisa Claire. En vorig jaar heeft ze ook iets moois neergezet. En dit jaar is het er weer van partij. En we vragen ons allemaal af natuurlijk van... Sisa, hoe doe je dat? Het is prachtig elke keer. Van glorie naar glorie. Van succes naar succes. Ik weet dat het niet zomaar is. Het kost heel veel tijd, heel veel bloed, zweet en tranen. Maar toch doe je het elke keer. En dat vind ik heel mooi van jou, Claire. En vorige keer waren we niet te diep op jou ingegaan. Maar nu wil ik iets dieper op jou ingaan. Dus kan jij jezelf voorstellen aan de brothers en sisters die jou nog niet kennen en nu pas kennis maken? Kan je een beetje voorstellen, wie is Claire? Wie is Claire? Claire Cornet is een jonge dame, want ik zeg nu hoe oud ik ben.
Die is geboren in Paramaribo, Suriname. Mijn moeder is Ninon Hortensia Sedok Waterval / Sedok. En mijn vader is James Humphrey Cornet Esseboom. En zij hebben deze prachtige dame op de wereld gezet. En nogmaals, wat ik de vorige keer zei, Mikis Mikoni, voed die ook toe, want dat pot maar tap. Precies. Eer je ouders altijd sowieso. Je hoeft niet altijd met z'n eens te zijn, maar eer ze altijd. De respect moet altijd blijven. Zonder hun was je hier niet eens überhaupt. Precies. Ik heb een prachtig gezin. En dankzij mijn kinderen sta ik ook hier vandaag. En mijn crew natuurlijk, hè, die vriend die route toe. Die is toe, dat is je crew. Daar komen we zo op terug. Ik heb vandaag een kleine spiekblaadje bij me. Om het toch mooi gerichten te laten gaan. Ja. Natuurlijk ook afvoer vanuit de hart, maar afvoer een beetje journalistiek. Wat is jouw grootste passie? Mijn cultuur. Mijn koto. Mijn vereniging. Mijn mensen om me heen. Mijn passie is prisiri nanga bondru nanga sma. Dat is mijn grote passie. Fuji a lobby. Ja, lobby te delen. Want je hebt volgens mij genoeg lobby voor iedereen. Ik heb genoeg lobby voor iedereen. Genoeg. Maar dat zie ik ook. Maar net had ik een kleine foutje gemaakt, maar ik kan niet zeggen wat het was. En ze hebben gelijk op mijn kop gegeven, maar daar hou ik van. U weet toch, gewoon open kaart direct. Ja, ik ben wel heel direct, ja. Ik ben heel direct. Ze is heel direct, dus ze kan zo lachen, maar ze kan ook gelijk... Begrijp je, maar dat is tussen ons, het is goed gekomen, we zijn nog steeds boem, weet je wel. Volgende vraag van jou, Claire. Waar haal jij je motivatie vandaan? Mijn motivatie haal ik, als mensen mij kunnen begrijpen, mawa kulturusma, mawa yeyepching. En daar krijg ik mijn motivatie van. Voor amma, voor grong, amma sada aptata sada loktu. Na denk ik die mijn motivatie. De mesrip te net me oppo, dat denk ik hem den drink. Na de boskopo, sami mag doen. Ja, precies. En is het altijd zo geweest vanaf klein of is het ergens through life gewoon gekomen? Ik ben eigenlijk al vanaf jong meisje ben ik zo. Maar mijn ouders wisten nooit wat er met me aan de hand was. En later, ik heb heel veel dingen mogen doen. Ik ben, dat zijn mijn prachtige dochters. Ik heb heel veel mogen doen. Ik ben ook zangeres en ik heb ook altijd wereldse liedjes gezongen, verschillende liedjes. Maar toch, Awintu Kulturu, altijd bij Harmi. En op een gegeven moment ben ik me ook daarin gaan verdiepen. En het interesseerde mij. En soms krijg je dingen door, maar je weet nog niet wat je ermee moet doen. En dan ga je vragen naar mensen die wel de kennis al hebben. En ik zeg altijd van, mi ano sabi man, heb ik laatst ook gezegd. Dat vond ik zo mooi, dat is me ook bijgebleven. Je zei van, je bent geen sabi man, leer man. Ik leer. En die schrijft me leer bakka. Elke dag leer ik. Ik van jou snap ja, die leer wan bakka. Ik heb heel wat geleerd sowieso. En ik sta open voor alle lessen van het leven. Want ik ben een snelle leerling, ik wil snel groeien. Ik heb te veel tijd verspild, dus als ik een fout maak, correct mij, het is oké. Het moet terecht zijn. Als het terecht is, opbouwende kritiek, ik neem het gewoon aan. Ik wil groeien. Precies. En dat is de motivatie, dus je cultuur, je mensen om je heen, vooral de wintercultuur en zo. Maar wat inspireert jou? Want inspiratie is de trigger. Dat heb je net ook een beetje aangegeven natuurlijk, is de schepper. Dus dat kunnen we op dat houden, dat de inspiratiebron is? Of wat? Maar ook mijn mensen die achter me staan, de dames en de heren van die Frintirutu. Zij waken ook over mij, maar ook over de vereniging. En zelfs ik maak binnen de vereniging fouten. Maar zij zijn ook dan weer mijn corrigerende factoren binnen de organisatie. Die mij dan ook weer op goede banen laten gaan. Of zij leiden me weer naar de goede banen. En zonder mijn organisatie, zonder mijn Bakamaaf, mijn dames en heren van die Frintirutu, kan ik dit niet alleen doen. Want zij helpen mij ook hierbij. En jouw team, is dat nog steeds groeiende? Nog steeds groeiende. En ik had de vorige keer ook gezegd. Mensen zijn welkom. We zijn een familie. If you want leri, like unu eleri. Kom, meld je bij ons aan. We hebben een website. Je kan ons bellen. We hebben binnenkort ook een eigen locatie. Waar we met z'n allen kunnen zitten en met elkaar kunnen brainstormen. Voor Bondroenang Oesree, voor Tjalobby. Juist, ja. Dat is mooi om te horen. En wat ik ook van jou wil weten is natuurlijk op weg naar succes. Het is niet alleen maar zonneschijn, nu in mijn gezicht. Afaya. Maar het is af en toe ook regen, er zijn ook af en toe stormen. En heb je wel eens een blunder meegemaakt dat jou heeft doen laten groeien? Zeker. Kan je die met ons delen? Ja, zeker.
Een tijdje dacht ik heb in de Doelen ik had in de Doelen een Kotogala, de eerste Kotogala georganiseerd in de Doelen. Dat is in 2000, correct me if I'm wrong, 2016 kreeg ik de drang om een Kotogala te organiseren. En ik had niet eens de financiën om het te doen, maar ik moest het doen. En ik heb, wat in mijn hoofd kwam, heb ik toen gedaan. En einde aan de rit had ik niet eens geld om die mensen te betalen. Oké, ja. Dat was echt een hele grote blunder. Je ging over je budget? Ik ging over mijn budget heen. En de meesten hebben het begrepen. Ik heb me ook rot daardoor gevoeld. Maar het heeft mij ook sterk gemaakt. Het heeft me ook sterk gemaakt. Er zijn ook heel veel mensen geweest die ook heel veel negatieve kritiek over mij hadden. Maar ik heb ook gezegd, jullie hebben nooit de tijd genomen om mij te leren kennen van wie is Claire eigenlijk. En daarom vind ik het jammer dat er ook soms mensen zijn die mensen zomaar beoordelen zonder dat ze de tijd nemen om de persoon te leren kennen. Ja, precies. Dat is minder. Ik zie het. Je shine nog steeds, net als vorig jaar. En het heeft mij sterker gemaakt en vandaag sta ik hier weer. Met je team. Met mijn tweede editie. En met mijn theaters. Dus, idee? Dus, zeker idee. En ze zal blijven ook, zolang hij het wil. Zolang hij het wil, ja. Begrijp je? Volgende maand ben ik ook jarig. Wauw. 18 augustus word ik 55. Daarom vandaag vier ik ook mijn verjaardag. 55? Zou je niet zeggen, man. Ja, die alas masai komt, die deed me vier mijn verjaardag. En ik heb het stuk geschreven, Kuku Magda. En als de mensen zelfs kunnen komen kijken, Kuku Magda bij Fadon, Pikasano bij Arki de Bigisma voor eng. Daar bij las alle de sanifeng. Maar a Bigisma, jeng a lobby baka. Maar Aisa jeng a lobby baka. En vandaag de dag mag ze er feest vieren. Want zo lees je maar een hoor feest. Maar de ne archit astensa etakanga ding. Dat terep dansi. Dat zo lees de voeten had ding. I kinde had ding. I bakai hati. Bika ine ter de bigisma voor jou. Ter de bigisma voor jou. Memre de man ook toe, ja. Precies. Dat ik kan go prodo, dat ik kan go dansi. Maar tide, mi mag taki. Mi doe alles als mi moest doen. En mi dansi de baka. Nanga de Bigisma ook toe. De Bigisma zijn loon toe. Want ze zijn hier ook aanwezig. Culturo TV, we praten Culturo. Maar ik heb nog een paar vragen voor jou. Want we willen. Je moet ook dansen, ja, inderdaad, je moet dansen. Maar we zijn zo klaar hoor. Even kijken, dan ga ik het even inkorten voor jou. Als je iets kon veranderen, wat zou dat zijn? Als ik iets kon veranderen. Ik zou willen veranderen dat, zoals ik al zei, ik op mijn lobby. En wat ik zou willen, als we allemaal bij elkaar konden komen voor brasu schreven. If you brada nga sa, nga buba disi, je odi, tida strati, je odi, brada fa, sisa fa. Maar tewe waka strati, we luku schreven tak, minus op if misabi. En dat is, ja. Jammer, dat stoort je een beetje. We zijn één, hè. We zijn allemaal één. 100. Allemaal 100. En dan de allerlaatste vraag. Unji odi na makandra. We zijn één, we zijn broers en zussen. Misschien zat jouw opa, overgrootopa, oma, opa op dezelfde botto. Zat de one dat toch? Allerlaatste. Wat is het beste levensles wat jij hebt gehad en wat jij met de mensen kan delen? Tot nu toe, het beste levensles. Er kan geen beste zijn natuurlijk, want leven is too biggie. Inderdaad, maar kan je... Ik heb geen beste levensles. Ik maak nog steeds fouten. Dan gaan we terug naar één levensles. En dat is heel mooi gesproken, dat is heel wijs. Jezelf. Vertrouw jezelf. Leer eerst van jezelf houden. En wanneer je van jezelf kan houden, dan kan je liefde geven. Mooi gezegd, dat is een mooie levensles. En dit was onze zuster Claire samen met Culturo TV. Ze moet weer naar binnen, ze moet dansen. Iedereen wacht op haar. Ik kan een hele dag claimen. We gaan naar binnen, we gaan dansen. Ik ook dansen. Cheers, zo jaren.
Ai, Culturo TV. En zoals je ziet sta ik hier naast een paar krachtige mannen. Brada's, konden ooms van mij zijn. Konden vaders zijn. Konden broers zijn van ons allemaal. En ik ben benieuwd naar wie ze zijn. Stel je eens voor. De 60s. Wie bent u, meneer? Ik ben Ike. Brother Ike zeggen ze. Leider van de band 60s. Dan vraag je me, hoe zijn jullie op die naam gekomen, de 60s? Nou, ik zat binnen een keer, dat was zeg maar 9, 10 maanden geleden. Ik dacht van, nee, ik wil wel naar een groep beginnen. En toen dacht ik van, nou, met oude mannen, oudere mannen, weet je, want altijd heb je van die jonge jongens. Dus toen dacht ik van, nou, Limbo, die bestaat in Suriname. En altijd wanneer ik in Suriname ben, dan ben ik altijd tussen die mannen. Daarmee ben ik ook opgegroeid, geboren. Limbo, dat is ook een Surinaamse groep? Ja, Limbo is een Kawina-groep. Kawina-groep in Suriname. Neem me niet kwalijk, want mensen willen me altijd kwalijk nemen als je iets niet weet. We zijn mensen, we leren nog steeds. Ja. En ik, mina sheng, als ik word gecorrigeerd, want ik wil leren, dus vrije geest, oké. Ja, dat is heel mooi ook gezegd, want je zei het net zelf van, je kon mijn zoon zijn geweest en dat vinden we heel leuk, want wij zijn oude opa's. Dus ik heb gedacht van, nou dan gaan we nou met een groep beginnen waarmee, weet je, 60-plussers. Nou, laten we zien of we nog wat kunnen uittrekken uit die oude mannen. Dus vandaar zijn we gestart met zo'n groep. En hoe lang bestaan jullie al? Het was ja, zeg maar 9 maanden zo. 9 maanden, fresh. Maar de ruggengraat was waarschijnlijk wat langer. Ja, zeker weten. Deze mannen hebben ook in andere groepen gespeeld. En weet je, het optrommelen van artiesten in een Kawina-groep in Suriname duurt toch een beetje lang. En je moet toch een beetje... Het moet natuurlijk gaan, het moet Toch een beetje, zeg maar... vorm krijgen. om dat te doen. Weet je. Ja. Je krijgt aan je oren van ja en nee, ja en nee, ja en nee. Wie je graag wil doorzetten. En dat is toch een beetje gelukt. De harde kern, die staat hier, de harde kern is overgebleven. Als ik dat zo hoor. Toch? Dat is mooi, maar mooi om te horen. En wat is jullie planning zeg maar, voor dit jaar? Hebben jullie nog iets op een schema? De 60's, waar kunnen mensen jullie nog zien dit jaar? Jawel. We gaan niet zeggen dat we wat op schema hebben. We hebben altijd alles op schema. Snap je? Omdat we 60-plussers zijn. We gaan ervoor. Jullie gaan gewoon in die dippie. 100%. Mooi man. We zijn 60-plussers, maar we spelen ook 20-plussers. Snap je dat? En dat moet men ook kunnen begrijpen van, het is een groep. We spelen van alles, maar we hebben een ritme dat gewoon naar jou in je body zal prikken, zodat je van je stoel kan opstaan. En dat is ook wat we willen horen als het gaat om een band. Dat je dat gevoel krijgt, weet je wel. Dat je wil sicken, je kan je voeten niet meer tegenhouden. En ja, dat beloven deze mannen. En helaas was Culturo TV iets later gearriveerd. Maar ja, soms gaan dingen niet zoals gepland. Hij bepaalt alles. Maar lobby en heel veel succes met jullie carrière. Het is een mooie frisse start. Jullie zien er allemaal goed uit. Je zegt wel 60's, maar allemaal jongere visies. Allemaal. Allemaal krakt die. Je weet toch? Hoe deze man uit de ogen kijken, fris, krakt die dus. We hebben toch nog een, sorry hoor, we hebben toch nog een oude opa, echte oude opa tussen ons. Is hij de oudste? Ja, vraag even hoe oud hij is. De oudste, hoe oud bent u, meneer? 70 en een beetje. 70 en een beetje. Hoe doet hij dat? Nou, het zit in de genen van mijn ouders. Ja, Doet hij ook sport of het is gewoon echt puur genen? ik ga elke dag naar de sportschool. Ja, precies. Je weet... Elke week 10 kilometer. Hoeveel? 10 kilometer elke dag. Wauw. Dus er staat hier een fitte man van in de 70. Hey, inspiratie voor ons daaronder. Dat je op latere leeftijd nog steeds kan shinen en nog steeds kracht kan geven. Het begint met, want wat is de drijfveer, wat is de kracht dat jou staande houdt? Ik zei het al, het zit in de genen van mijn ouders. In de genen. Maar is het ook een beetje je-fassie? De geest moet ook eigen wil hebben, toch? Ik leef gezond. Dat is belangrijk, gezond leven. Mijn oudste dochter is 53. Mooi. Wat ben je? Babyface wel, babyface, maar niet de jongste, niet meer de oudste. En last but not least,
De 60s heeft een kleine verrassing. Ze gaan even een kleine a cappella voor ons doen. A cappella van de 60s. Ai kokoboro tabwasode. Yeah, Ai kokoboro tapwasonde. Maar waarom Aiko? Mag ik vragen waarom? Mi bende dapetu. Mi bende dapetu. Die Aiko kona grondtapu. En grappa karimi. Atet mi taki aike na boy. Umusluch en bunjimi. Prachtig, dat was de 60s, dankjewel. Mensen, blijf ze volgen. We hebben een kaartje van de 60s. Cesar, mag ik een kaartje? Ja, en dat was de 60s. Je kan ze bereiken op 0685 67 49 59. De 60s, Kawina Band. En we out, Kulturo TV. Kulturo TV me volg altijd op YouTube. Zodra je me toetsen Kulturo TV, me kies alles aan Samiwani voor Kulturo TV. En me breed het ook wel horen zo, tap Kulturo. Want na unu Kulturo, u zit allemaal komoro fara. Is heb het ook, want unu abistrom, unu de gewoon en we gaan door. Snap je? Unu na one t-shirt, pingluk na one t-shirt uweri. Is heb je niks na kamporen. Dat na un Kulturo. Kulturo Unity, mooi om te horen, dankjewel voor je woorden, man. One t-shirt. Nasem. Na one t-shirt. Nasem, one t-shirt. I tell me tell you one boy tak yung one t-shirt to wear no do sanga me. Ama poten ware poko. Ama kom met me baga ama tak hier heb je. Want zijn wijzelwoord iets wijs en ik ga het ook meenemen met de mensen thuis ook. We zijn één shirt. One t-shirt. Poëtisch, dankjewel. Kulturo TV. En we gaan zo weer naar binnen, natuurlijk. Power. Zij draagt een foto met daarop afbeeldingen van hip-hop en dance. En die net mag de ronde doen. Oké, Kulturo TV. En voor de mensen thuis. Wat nu plaatsvindt is de Kotomissie Traditieshow.
Al die mooie kleuren, mooie tijgerprint, zo mooi te zien. Cotomissie Traditie Show, blijf erbij. Komt ook weer een hele aparte aan. Heineken stijl, mooi gedaan. Prachtig mooie werk natuurlijk op de zin. Ik vraag me altijd af hoe onze dames zo makkelijk kunnen dansen met zo'n stof en die wijde kleding. Want ze zijn professionals, echte professionals. Komen ze nu allemaal tegelijkertijd, sorry. Allemaal op een rij of allemaal achter elkaar. In de mix. En dit zijn alle korters bij elkaar. Ik wil hartelijk Claudia, Jeanette, Angela, Mayra en Meredith bedanken. Dus jullie mogen nog een rondje dansen. Mensen, mag ik een warm applaus voor alle modellen met de... Po, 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 po. Jawel, jawel, jawel. Applaus, applaus. En dit ziet eruit als een mooie ererondje. Hele mooie ererondjes. Daar gaan onze dames. Mooi, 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 mooi. En natuurlijk ook de mensen die de kleding hebben gemaakt. Heel veel respect natuurlijk. Prachtig gedaan. Allerlei soorten kleuren. Ja, ja. We gaan ook eventjes in die tipi. We gaan even een dansje doen. Met de mooie dames. Let's go, let's go. Cultura TV in de titel op de dansvloer. Ze gaan zich opstellen. Allemaal op een rij. Mooie fotoshoot wordt gemaakt. Weer een mooie herinnering. Van links naar rechts. Allemaal even mooi.
Culturo TV. Wat we zojuist hebben gezien was een Koto-missie, traditieshow. En dat zag er heel mooi uit. En ik heb even 2 zusters aangesproken of ze iets kunnen vertellen over hoe ze dat hebben ervaren. Hallo Sisa. Goedemiddag of Goedenavond, zeker. Inmiddels ja. Goedenavond. Wat is je naam? Meredith. Meredith. En jouw naam? Mayra. Mayra. We zagen jullie zojuist net op de traditieshow, de line-up. En ik vraag me, heb je hier een beetje lang naartoe voorbereid? Qua de voorbereiding heb je een beetje lang nageleefd of voorbereid? Was er heel veel werk hiervoor, zodat je vandaag de dag gewoon lekker normaal kon lopen? Wat komt er allemaal bij kijken bij zo'n voorbereiding? Ja, nou de jurken die we aan hebben, die zijn ontworpen door Irmgard Gilt. Ze heeft haar eigen bedrijf onder één hoed. Dus er gaat heel veel voorbereiding in zitten. Het begint eigenlijk al bij het design en bij het passen. Deze jurk is echt op mijn maat ook gemaakt. En zoals je ziet bestaat uit verschillende lagen. Is met pailletjes aangemaakt en dat is allemaal handwerk wat is gedaan. En ja, ook het lopen, dat is iets wat je ook samen oefent en waarbij je ook kijkt van hoe kan je in dit geval deze mooie kotten ook mooi tot zijn recht laten komen. Ja, inderdaad. Dus de catwalk, de show, dat komt er allemaal bij kijken. En kijk, ik ben een man, maar ik vraag me altijd af hoe onze dames dat doen. Weet je, mijn oma, tante, sisa's, hoe doen jullie dat? We weten, we hebben ritme, we kunnen sowieso dansen, maakt niet uit wat we aan hebben. Maar toch vraag ik me af van, hoe doen jullie dat, weet je wel? Kan je dat vertellen? Meredith was het? Mayra, kan je dat vertellen? Hoe doe je dat qua dansen dan? Zodat je niet struikelt? Nou, het is een deel natuurlijk gewoon gevoel hebben en ja, dat zeg je zelf ook al. Maar ook gewoon veel oefenen en gewoon, vooral gewoon niet te veel erover nadenken, maar het gewoon gezellig hebben met elkaar. En dan gaat er zelf eigenlijk voor zichzelf. Ja, precies. Mooi. En is dit dezelfde designer? Ja. Dit is dezelfde Irmgard Gils. Dit is ook haar design. Ja. Irmgard Gils. Irmgard Gils. Ja. Onder één hoed, zo heet het bedrijf. Zo heet het bedrijf. En ja, zoals je ziet, als moeder-dochter. Nou ja, ik ben wat meer chic, chique stijl. Eigenlijk een nieuwe vorm van een kotte. En zij draagt eigenlijk meer modern. Eigenlijk een stijl die je eigenlijk misschien zelfs in het dagelijkse leven als ja. ook zo kunnen dragen. Dus het doel is eigenlijk ook om kotten wat op een andere manier ook aan het licht te brengen. En ook voor jongeren. Precies. Dit maakt het wel interessant voor de jongeren. Want zoals je zegt, het is best modern, maar het is toch een kotto. En dit zou je best wel ook gewoon dagelijks kunnen gebruiken. Gewoon. En het is een modernisering van de kotto. Mooi man. Mooi. En ja, wat kan ik zeggen? Het ziet er echt prachtig uit, joh. Ik zag jullie net in het team een groepsfoto maken. Ja. Is dat jullie team? Of is het gewoon gemixt? Dit is gemixt. Dus het is voor een deel, we zijn allemaal wel op een of andere manier verbonden aan Irmgard. Maar het is niet dat we per se altijd in deze vorm bij elkaar zijn. Maar ja, het is toch leuk om op deze manier samen te werken. Inderdaad, dus wat we zojuist hebben gezien qua kleding van de groepsfoto, dat is wel één designer, toch? Eén designer, ja, allemaal door Irmgard. Irmgard, respect voor al je werk. En we verwachten meer natuurlijk. Dit vind ik echt een hele goede inventie, zeg maar. Moderne versie van de kotto. Dat is echt nice, weet je wel. Dus we gaan gewoon met de tijd mee. Dat is echt nice om te zien. Nou dames, ik wil jullie bedanken voor dit kort gesprekje, voor een kleine uitleg over de kotto. En eigenlijk nog één vraagje. Wat is kotto-missie voor jullie? Ik denk dat het een stukje teruggrijpen is naar het verleden en tegelijkertijd het vieren van het heden. Ja, precies. Een stukje terug van het verleden en vieren van het heden. Oké, mooi gezegd. Dankjewel dames, jullie kunnen weer genieten. En ik ga jullie danken voor deze interview. En heel mooi gedaan hoor, ik zag jullie net allemaal complimentjes, ook namens Culturo TV.
Dan gaan we weer. Cultuur TV. En ja, zoals je ziet, hebben we hier weer een van de bekendste gezichten van vanavond. Naast Claire, de Queen natuurlijk. Ja, maar natuurlijk. Hallo, alle eer aan Claire. Ja, man. Lobby, Sisa. Claire maakt alles mogelijk. Ja, Claire Cornet, Missy Claire Cornet, Christina Claire Cornet. Het is een vrouw met een visie en we mogen vanavond deel van uitmaken. En daar mogen we heel trots op zijn. We gaan samen in de memory books. Samen in de geschiedenis van dit gebeuren. Dat is prachtig. En ja, Jacinta toch? Jacinta, ja inderdaad. Vorige keer hadden we jou ook geïnterviewd, maar we gingen niet echt diep erop in. En nu wil ik een klein stapje verder gaan. We willen dus weten wie Jacinta is. Velen kennen jou natuurlijk al, want je bent een bekende visie. Maar laten we vanuit gaan dat mensen jou niet kennen en nu jou voor het eerst zien. Dus wie is Jacinta? Ja, ik ben Jacinta Derby. Ik ben 46 jaar oud. Ik ben geboren in Paramaribo. Getogen ook in Paramaribo in Suriname. En ik ben als 15-jarige meisje hier naartoe gekomen. En ja, ik woon al 30 jaar of langer dan 30 jaar hier. En de cultuur heeft mij altijd geboeid. Ik ben ermee opgegroeid. Mijn moeder was een cultuurdraagster. En mijn moeder heeft dus voor ons achtergelaten qua kleding, qua gebruiken, qua gewoontes. Heel veel Surinaamse gewoontes en gebruiken die heel veel mensen achterwege laten. Die hebben we mee, want mensen denken van, je hebt Kriolen, je hebt Bossen en Kriolen die hun gebruikers en gewoontes hebben. Maar de Kriolen hebben ook echte gebruiken ook, weet je, dat we die dingen mee hebben gekregen en dat het in je zit en dat je ermee doorgaat. En op een gegeven moment ben je bezig, je draagt de cultuur uit en dan kom je bij zo'n gala terecht. Want die gala die hier wordt georganiseerd door Claire. Claire is ook een cultuurdraagster. Claire draagt de cultuur heel hoog. Dus Claire die kijkt ook van, ik zoek ook mensen die dat samen met mij willen. Gelijkgestemde. Gelijkgestemde, inderdaad. Ja, dus Claire ziet van, ze omringt zich met de juiste mensen die echt die cultuur in zich hebben. En ik heb het meegekregen. Ik kan bijvoorbeeld zeggen van, als je bijvoorbeeld bent bevallen bij de Surinaamse vrouw, de Surinaamse Creoolse vrouw, dat wij dus van ja, wat eraan nemen. Dat zijn dus voesting. Want die dingen gebeurden in de vroegere tijden, waardoor mensen het vergeten. Maar bij zulke evenementen, dan, als we bij elkaar komen, dan blijft die geest levend. Ja, precies. Die geest blijft levend. Ja, want je blaast leven in het. Je ziet het niet, maar omdat je ermee bezig bent, dan wordt het levend. Het is net als wat de Bijbel zegt, bijvoorbeeld het woord leeft. Zo is het ook in onze cultuur. Van, ben je ermee bezig, dan gaat het in je groeien. Want die zaad is al lang in je geplant. Ja, precies. Het moet gewaterd worden. Ja. Zo is het met onze cultuur. Je moet water geven. Net als hoe je je plant verzorgt, zo verzorg je ook de cultuur. En je hoeft bijna, mensen praten over als ze zich niet goed voelen. Als je je niet goed voelt, moet je gewoon bidden. Bidden en praten tot jezelf. Alleen bidden en praten tot jezelf, zeggen ze dan. En dan er wordt wel geluisterd. Als je praat en je bidt. Je bidt ook als je naar de kerk gaat, bid je. Inderdaad, je bidt. Maar tot wie bidden we? Onze cultuur. Ja, we bidden tot Anana, Granga, de Kedoaman, Kedoampo. We bidden tot hem. Is ook de God van ons allen, zeg maar. Het heeft een andere naam. Ja, precies. Het heeft een andere naam, dezelfde manifestatie. Dezelfde manifestatie. Dezelfde, sneller zelf als je niet oppast. Als je leeft volgens de normen en waarden en wat de cultuur met zich meebrengt, dan zie je die gala bijvoorbeeld. Het is iets wat water aan is gegeven. Het is verzorgd. En elk jaar weer van dit is de tweede editie en Claire heeft me weer uitgenodigd en ik heb ook weer uitgepakt. Je ziet er weer heel prachtig uit, net als vele dames en sisa's, maar jawel. Uitgepakt, want we doen het speciaal. Hè? Ik zeg maar, ik kom naar die gala zoals iedereen die hier is. Ze zeggen we komen naar die gala en we komen met een koto. Ik heb
Ik heb zelf mensen gesproken die geen koto in hun kast hebben hangen. Maar die hier inspiratie zijn komen opdoen om een koto in hun kast te kunnen ophangen. Ook, of voor zichzelf ook. Inderdaad. En dan gesproken over kottos. Jouw kotto. Want ik heb meegekregen dat de kottos staan ook vaak voor een boodschap. Het heeft ook een boodschap. Het is meer dan de dress, dan de look. Jouw kotto, kan jij jouw kotto een beetje omschrijven? Ja, ik heb echt een moderne kotto aan. Met een vleugje van vroeger. Dus deze stof is een zeer eenvoudige stof. En mijn idee daarachter is dat je dus... het idee wat ik wil geven is dat de kotten naar een andere dimensie brengen, een ander niveau. Dat we toch niet vergeten waar we vandaan komen. De kotten we geven het iedere keer een andere vorm. Het gaat met de tijd mee. Het wordt niet vergeten. En die oude stoffen, die simpele stoffen, die combineer je met mooie dingetjes, opmaaksel, om het naar deze tijd te brengen. Ik heb een hele moderne kotten aan. Ja, kunt u een rondje geven? Ik geef een rondje, ja, ik mag een rondje geven. Dus, Ja, echt, het ziet er prachtig uit. Ik heb respect voor de designers. En ja, maar is het niet moeilijk voor jou om zeg maar, een dansje te doen? Maar dat vraag ik al die vrouwen van. Ik weet dat jullie het kunnen, want we hebben de ritme, we kunnen sowieso dansen. Maar is het echt niet lastig met op hoge hakken en zoveel stof? Nee, met struikelen of zo? Nee, helemaal niet. Nee, het zit als gegoten. Het is een drag gewoon. En het is een drag als in alle volken, in alle groepen van mensen. Je hebt de verschillende soorten klederdrachten en de kotto kenmerkt ons. Het is in lagen natuurlijk, maar het is warm. Maar ik heb er niet warmer door dan dat ik een spijkerbroek aan zou met een t-shirt en een vestje. Dus ik voel me niet echt dat het benauwd is of dat ik... nee, gewoon vrij? Ja, ik voel me gewoon vrij. Want waarom ik me vrij voel? Je bent in een vreugdevolle sfeer. Het is een gezelligheid. En je hebt dit aan, je voelt je vrolijk. Het geeft je inderdaad, iedereen die hier is, voelt zich vrolijk in de kleding die ze hebben aangedaan voor vandaag. En ze komen en iedereen wordt gezien. Ja. Weet je, het is gewoon leuk. Dat we elkaar zien, we kijken naar elkaar, we complimenteren elkaar. Ja. En dat is gewoon goed voor het goede gevoel. Dat we dus het goede gevoel vasthouden. En dat we dit meenemen naar huis. Want geloof me, ik heb die gala van vorig jaar, heb ik het heel jaar door uitgebuit. Het gevoel. Ja, het is, zo lang? Ja. Het heeft me echt tot vandaag heeft het me gebracht. Wauw. Ja, het gevoel wat die gala me bezorgt, waardoor ik... Heb je gewoon vastgehouden gewoon? Vastgehouden. Dus zullen mensen zijn die zich misschien niet lekker voelen of lekker zitten in hun vel. We wonen niet in Suriname, dus zulke evenementen. Het is fijn als mensen ze bezoeken, zodat ze die link kunnen leggen. Want voel je je niet goed, kom je hier. Het zit op je DNA, je gaat het herkennen, je gaat een gevoel... En je gaat borrelen. En misschien zijn er dingen die je nodig hebt voor jezelf. En dit kan gewoon een beginpunt zijn. Die energie die hier is. Die energie, ja. Dan wordt die fire aangestoken, zeg maar. Ja, die energie die hier heerst. Het is echt een mooie energie. Het is leuk. Het is gezellig. Er zijn boodschappen die door worden gegeven. De mensen worden bemoedigd in alles wat ze doen. En ja, de mensen gaan met een boodschap naar huis. Ja. Mooi gezegd. Jacinta. Jacinta, dankjewel voor je woord. Dankjewel voor je wijze woorden. En we hopen jou natuurlijk ook volgend jaar weer te zien. Natuurlijk. Dankjewel dat ik mag spreken. Ja, heel bedankt dat je er bent. Ja, bedankt. Is gelijks, man. Nog de cameraman, ik wil jou ook bedanken dat je de tijd neemt om ook mij hier vast te leggen. En dat we dus samen geschiedenis aan het maken zijn. Ja, inderdaad. Samen geschiedenis. We gaan samen de geschiedenis in. Mooie geschiedenis, mooie memory. En Claire Lobby inderdaad. En op naar de volgende. Ja, man. En iedereen die hier is vanavond, ik stuur jullie liefde toe. Bedankt dat jullie er zijn. En volgend jaar neem nog iemand mee, zodat we nog meer mensen op de been brengen om dit festijn nog groter te maken. Dat de derde editie echt nog groter wordt gevierd. En heb je ideetjes voor volgend jaar? Je mag altijd Claire connecten. Je kan er op Facebook vinden, die Frinti Rutu. Ze zit ook op TikTok, kun je ze vinden. En dan kun je hun connecten van misschien dat je volgend jaar erbij wilt zijn. Je wilt bijvoorbeeld een kraampje huren. En dan kun je Claire connecten. Dus stay tuned voor next year. We zijn al bezig. We zijn aanwezig. Dankjewel. Kulturo TV, Jacinta.
Bra! En wat hebben we hier, bradas en sisas? We zijn nu bij de gedeelte van de kraampjes. En we zien allerlei mooie sieraden. Wat je hier kan krijgen. Prachtig om te zien. Dus we nemen een close-up. Wat zien we allemaal? Ai mensen, wat hebben we hier? We zijn even op die Bakkerzeegrond. Pauliena's, hoop ik het goed zeg, gift room. Presentjes, luxe giftboxen gebonden. Gesteven hoofddoeken. Mooi om te zien, we nemen even een close-up. Zoals de bigismas altijd zeggen, in teer bigiwang, daarom geef ik jullie allebei een sigaar. Teer bigiwang? Ja, dat zijn de mensen die jou eigenlijk standvastig maken. Oh, dankjewel. Dankjewel. Wij waarderen het namens Kulturo TV. Kijk wat we hebben gekregen, een mooi presentje. Dankjewel. Lobby. Lobby. Nog mooier in het echt natuurlijk. Hoe spreekt u uw naam uit, mevrouw? Ik ben Paulina Tijm van Paulina's Gift Room. Ja, inderdaad. Dus ik heb toch gezegd Paulina's Tijm. Oké, Paulina. Ik zie dat u mooie presentjes hebt. Vooral de Anisas. Ja. Anisas. Ja, Anisas en het is traditioneel erfgoed. En de reden waarom het eigenlijk nog op de markt moet blijven, omdat iedereen zijn Anissa moet blijven dragen. En waarom vindt u dat? Nou, ik vind van als het traditioneel erfgoed is en het is iets wat eigenlijk bij de Strana Jaja Uma hoort, dan moet de hoofddoek er zijn. Hoofddoek, kotten, alles moet aanwezig zijn. Ja, precies. Dus u zou dat meer op de straat terug willen zien? Heel graag wil ik het terugzien. Omdat eigenlijk de jeugd, die weet het niet. En we moeten ze meenemen naar het cultuur. Dus daarom ben ik er. Ik geef workshop erover. We praten met de jongeren erover. En daarom presenteer ik mezelf met de Anisas. Mooi, mooi, mooi. Ik zie dat er ook heel veel werk in zit. Zijn het zelfgemaakte, handgemaakte? Ja, ik vouw de hoofddoeken zelf. Wauw, serieus joh. Wauw, prachtig. Oké. U zit ook in een mooie kotto aan. Met een? Jarusu Sturu. Jarusu Sturu. Kunt u dat een beetje uitleggen? Nou, het is eigenlijk de stoel waarop de bigisma altijd zit. En dat ze geen opgerij kan krijgen. En dat niemand mag jaloers zijn op haar. Dus dat is die stoel die ik nu op mijn kotto heb. En welke gedeelte is dat? Dat is de voorkant. De oh ja, kan je het zien? De Jarusu Sturu. Oh, wauw man. Wauw man. Prachtig. Ja, inderdaad, want wat ik heb meegekregen, de kotto's hebben natuurlijk ook een achtergrond. En de kleuren staan ook voor iets, heb ik meegekregen. De kleuren hebben thema's, de kleuren hebben ook leeftijden. Ja, precies. Die ze meenemen. En dat is eigenlijk om aan te geven van, hé, je wordt een bigisma. Oké, mooi. En nemen we gelijk de kleur groen van natuur. De hartchakra. Kunt u iets vertellen over de kleur groen? Nou, de kleur groen vind ik zelf, het is eigenlijk een stuk dat eigenlijk voor de gemeenschap belangrijk is. En groen geef je het vrijheidsgevoel. En dat is waarom ik eigenlijk altijd een beetje in die trend op straat ben. Ja, precies. Mooi, mooi om te horen. Dus als ik het goed begrijp, elke kotto heeft een boodschap eigenlijk. Zit een boodschap in elke dress die we zien? Of niet speciaal? Nou, de kotto, je hebt verschillende kotto's. Je hebt een moderne kotto, dat is een kotto met een pand erop. Je hebt een bigisma kotto en dat ben ik vandaag. Ik ben vandaag. Mooi, bigisma kotto. Ai. En je hebt ook nog de kimona's. Kimona's. De kimona's, dat zijn eigenlijk vroeger was een kimona een jurk die bigisma's aantrokken als ze van hun werk kwamen. Dus dat zijn de dingen die nu eigenlijk weer allemaal terugkomen. Je ziet veel dames rondlopen, verschillend. Eén kimono, één met een moderne kotto. Mijn dochter heeft ook een moderne kimono aan. Dat is uw dochter daar, ook mooi in het groen. Ja. Prachtig, ja, inderdaad. Heel prachtig. En Paulina, wat ik ook mee heb gekregen, je kunt me corrigeren hoor. Qua de kotto geschiedenis, dat er ook een klein verhaaltje achter zit over de wijten. Nou, de kottos werden gedragen omdat eigenlijk de slavenhandelaren, eigenlijk als jij rondingen had, dat je eigenlijk heel snel vergrijp was naar jou. Daarom hebben we hadden 4, 5 kottos hadden we eronder.
dat voordat hij eigenlijk het feit kon plegen, was hij al moe. Oh! En ook, het was eigenlijk een beschermmiddel, dat je eigenlijk als hij kwam, dat je je kinderen onder je kotten kon bewaren. Oh joh! En de jongste kinderen niet kon meenemen. Dat is eigenlijk waar het om gaat. Wauw, ik krijg gelijk kippenvel, man. Gronski, man. Wauw. Mooi om te horen. Dus er zit meer achter alleen de dress. Net als een boek. Don't judge the book by its cover. Don't judge the dress by its cover. Er zit meer achter. Wauw, wauw. Dankjewel voor een stukje geschiedenis. Echt. En nog een fijne dag verder. Ja, dankjewel, Sisa. Oké, blessing. En de volgende kraampje zijn we gekomen bij meneer... We zijn gedeeltelijk samen, Differenti en Gitangi. Differenti en Gitangi. Differenti maakt de sieraden zoals je ziet, handgemaakt, op bestelling. Wat je wilt kan je op aanvraag bestellen en wordt voor je gemaakt. En zo hetzelfde met de pangis bijvoorbeeld, de kleding. Hetzelfde verhaal. Kan je vragen wat je wilt. Als het mogelijk is, dan bestellen we het, regelen we het voor je. Zo niet, dan geven we dat ook aan. Het ziet er heel mooi uit, dus hebben jullie ook een eigen site dan waar mensen jullie kunnen vinden? Niet een website, maar wel de sociale media's. Zo Differenti, kan je ook vinden. Ja, toch. En dit is dan weer van Gitangi, de kleding, zeg maar. Dit is van de kleding. En dit zijn ze, dit is wat je hier ziet. Deze twee namen, wat je hier ziet, het werk van deze twee. Prachtig. Prachtig, man. Prachtig. En is het ook allemaal op de hand gemaakt? Ja, nou, niet alles natuurlijk. Maar 90%. 90% wel. Ja. En jij zelf ook? Jij maakt zelf ook? Ik heb een hand erin, maar niet alles. Moet ik ook eerlijk zeggen. Ja, het is toch meer vrouwenwerk toch, hè? Ja, nou, niet zozeer, want ik kan ook kleding maken. Maar het is niet iets wat ik graag doe voor mensen, zeg maar. Dat is meer een hobby. Ja, ja. Meer een hobby. Dus ik heb andere mensen die het wel fijn vinden, die dan meehelpen en het
wel met hun hart doen voor anderen. Snap je? Ja, precies. Je bent wel eerlijk. Dat is belangrijk, hè? Het is heel belangrijk. Uit je hart komen, hè? Ja, alles is energie, hè? Zeker. We moeten pure energie hebben met wat we dragen en wat we rondlopen. Als komen we terug, toch? Ja, zeker. En jullie zijn altijd welkom, hè? Ja, dankjewel, man. We gaan even naar Sisa. Hallo, Sisa. Goedemiddag, goedenavond. Wat is uw naam? Graciela. Graciela. Nice. En jij hoort ook bij het team van Differente of Gitana, of allebei? Ik hoor bij het team van, ik ben de eigenaresse van Differenti. Ik maak handgemaakte sieraden op bestelling of naar wens. Ja, dus eigenlijk alles wat je wilt, dat kan je aangeven op basis van de kralen in ons assortiment. En dan stellen we iets leuks voor je samen. Ja, prachtig. En heb je zelf ook deelgenomen aan het handwerk zelf? Of? Ja, zeker. Vooral de sieraden, want ik ben echt voornamelijk met de sieraden. En volgens mij had ik dat ook al een keer eerder gezegd, maar wij kopen op events, kopen gedeeltelijk ook sieraden in. Dus het is eigenlijk een beetje een samenstelling van handgemaakte sieraden en eigenlijk een beetje de inkoop en verkoop. Mooie moxie, maar dat is creativiteit. Ja. Moxie Patu. Absoluut, ja. Ja, mooi man, prachtig man. Ik wil jullie heel veel succes wensen met jullie werk. Ziet er heel mooi uit. En mijn brada daar in die oku. Ova. Wat vind je brada? Ja toch, Daryl man. Daryl. Yes. Ja man, jij hoort ook bij deze team of beide? Ja, bij beide. Ik help allebei. Ze zijn het gewoon aan het supporten, helpen. Ja toch? En staan jullie ook op meerdere feesten met jullie kraampjes? We staan op meerdere events over eigenlijk heel Nederland waar we gevraagd worden en waar we kunnen zijn. Laten we de pangies en de sieraden, zijn we daar gewoon over heel Nederland aan het brengen. Mooi man. En wat betekent kotomissie voor jou? In het algemeen? Kotomissie betekent voor mij cultuur. Dus echt een Surinaamse cultuur die we gewoon voort moeten zetten en gewoon moeten blijven hebben. En ja, het is mooi. En zo moeten we het houden. Ja, precies. Dus je zou dat ook meer op de straat terug willen zien? Ja. Het kan altijd. Je kan het eigenlijk altijd dragen. Niet alleen bij dit soort evenementen en dingen. Maar in principe moet het gewoon elke dag kunnen. En het zou mooi zijn om het elke dag en de hele dag te zien. Ja, precies. En we weten natuurlijk veel over de kotomissie qua vrouwen. Maar qua mannen, wat is er qua kotomissie voor de mannen? Wat kunnen zij dragen? Dat bedoel je qua de pangies of qua de kleding? Ja, qua algemeen de pangies, de kleding. Staat er iets hier tussen voor de mannen? Voor de mannen? Ja. Qua sowieso de sieraden hebben we heel veel. Dus hier hebben we de setjes met armband en ketting. Verschillende kleuren in het rood, zwart, blauw. Aan die kant hebben we ook nog een ketting voor de heren. Daar op de pop, hiervoor hebben we voor de heren. Dit is een heel mooi setje voor heren. Die kunnen we ook, dat zijn de sarons. Kan je kleding van maken, kan je van alles mee doen. En ook gewoon net als op deze manier hoe ik het hier draag, zo voor de heren. Om eigenlijk als accessoire erbij voor je kleding. Om het net wat weer cultureler te maken. En te laten zien van je hoort ook bij het cultuur en bij de gemeenschap. Ja, precies. Mooi man. Dus ja, voor de man en de vrouw is voor alles wat. We hebben voor iedereen wat. En ja, onze cultuur is mooi. Wij zijn mooi en we blijven mooi. 100%, helemaal mee eens. Fijne dag, brada Sisas. Yes, hetzelfde man. Sosa Lobby en veel succes in de toekomst met jullie werk, met wat jullie ook doen. Ja man. Prachtig. En als vorig jaar zien we ook weer dezelfde gezichten. Die natuurlijk ook bij het team horen. En hij staat hier, bekende, prachtige zanger Steven. Een kleine shout-out. Opa Doro Fuiko. Opa Doro Fuiko. Opa Doro Fuiko. Me Kulturu TV konaini. Kulturu TV, de ware TV. Enige echte. Dat namang. Dankjewel. Steven. Pauw. Kulturu TV. Bra. Bom. So many we win. One go. One liver. So many Griki. Allah. E gonna one. Say. One. Gado. So many fancy people. I'm begging. But one. Papa. Yeah.
Goedenavond, mijn naam is Hermano. Ik ga vanavond 2 gedichten aan jullie voordragen. Eentje is Wambong en de tweede is Kotomisi. Wambong! So many wiri. Wambong. Wang liba. So many kriti. Allah. We go now one. Say. Wang ede. So many praxeri. We want boom. Musude. Wang gado. So many fasi for Ambeki. Mawang. Papa. Wang Srandan. So many skin. So many toe. So many. Wang Srandan. So many wiwiri. So many skin. So many tongo. Wang people. Tweede gedeelte heeft voorgedragen die Kotomisi. Dit heb ik speciaal voor jullie geschreven. Het is een combinatie van Nederlands en Sranadens. Kotomisi. Een gedicht naar de vrouwen die de kotos, een rok, de wijd uitstaande jasjes, de yakki, van Angisa, de hoofddoek, dragen met een speciale betekenis. De symbolische en volstaande Kotomisi-dracht wordt al meer dan 150 jaar gedragen door de mooie vrouwen van het land. Kotomisi, dame met een rok. Jullie weer van kotos, een mooiste thee, alla misschien en gro. De patronen op jouw kotter die de verhalen van onze verleden vertellen en een speciale betekenis heeft. De Angisa die op jouw hoofd gedragen wordt, symboliseert een sterke vrouw. Televisie smapoku e prei, noas man ma knap na wasei, er wordt gedanst met de koto, er wordt geswaaid met een pangi en een ieder schreeuwt Hatje! Woi! En dat betekent alleen maar vreugde en blijdschap. Ondanks a passie sa ben waka, kudoro ben udetide, no ben mooi. Toch we lafu, we prodo, we dansi en we make plezier. Bika, you na wa mooi umasma. Sa ik knap tranga en een soort heel grond tapu, kulturu. Kotomisi, dame die een rok draagt. Dankjewel. Sa waka? Kotogala, waka? We hebben net een broeder gezien met heel veel talent, heel veel expressie. Spoken word. En we zijn natuurlijk benieuwd naar wie hij is. We gaan nu gelijk met hem kennis maken. Misschien kennen jullie hem al, maar velen ook niet. Maar vandaag gaan we echt kennis met hem maken op Kotogala. Goedenavond, brada. Ja, goedenavond. Wat is jouw naam? Ik ben Hermano Wanabo. Hermano van Arbo? Wanabo. Wanabo. Ja, ja. En ben je hier geboren in Nederland of Suriname? Nee. Ik kom uit Suriname. Dus ik woon net ongeveer 2 jaartjes nu hier in Nederland. Okay. Ja, wel, jammer. En hoe bevalt die kinky dan? Koud, maar ik vind het wel leuk. Ja, ja toch. Verschillende culturen hier en ik hou ook van een beetje te reizen en zo. Dus ik vond het gewoon een beetje anders. Maar Nederland is wel een hele leuke land om in te wonen. Ja. Mooi man, mooi. Leuk om te horen dat je hier zo fijn vindt. Dat je ook gelijk je weg kan vinden hier zo in een andere country. In zo'n korte tijd. Ja, zeker. En wat ik zo bijzonder vond aan jou, is jouw expressie. Misschien is het iets persoonlijks. Ik hou van expressie en poëzie. En mijn vraag is aan jou, hoe lang doe je dit al en hoe ben je begonnen met spoken word? Nou, ik ben nu al ongeveer 4 jaar bezig met spoken words. Ik hou ervan om mijn eigen gedichten te schrijven. Maar sinds ik hier ben komen wonen, word ik altijd gevraagd om een gedicht Wangbong voor te dragen. En dan meestal begin ik daarmee en dan doe ik daarna een gedicht dat ik zelf heb geschreven. Ja, ik was al in Suriname begonnen, maar ik deed het af en toe. Maar hier in Nederland is het toch weer een andere ervaring, omdat de mensen heel anders erop reageren en zo. Dus ik ben nu ongeveer 4 jaar mee bezig. Ja man. Lekker man. En wat zijn jouw ambities dan?
Nou, eerlijk gezegd, ik zou mezelf willen uitdagen om het wat serieuzer aan te nemen. Om misschien zelf een klein boekje te schrijven en die uit te delen. Om ook misschien een social media platform te hebben daarvoor. En gewoon vaker mee bezig zijn. Ja, man. Prachtig man, mooie plannen. Ik zie ook heel veel talent in jou. En ik zie al die groei. Maar volgens mij, we zijn nooit uitgeleerd. En ik zie jou ook nog meer groeien, brother. Want ik heb je net gehoord, jouw stem is krachtig, hè? Je hebt een hele krachtige stem, heb je gekregen. En het trilt door mensen heen, dus gelijk door merg en been. Met die boodschappen nog erbij. Het heeft echt inhoud wat mensen raakt, woordtoes. Wij zijn Kuturu en we houden van woordtoes. We zijn scherp op woorden, begrijp je? En de woorden kan je positief of negatief gebruiken, maar jouw kleuring mooi. Zeker. Weet je wel, dus ik wil je echt zeggen van ga zo door met je spoken word en we zijn trots op jou. We zijn echt trots op jou, man. En veel succes. Waar kunnen we jou volgen of zien? Je kan mijn social media volgen. Dat is Silencio op Instagram. En vanuit daar ga ik verder mijn platform verder proberen uit te groeien. Ja. Jullie hebben het gehoord, Brothers en Sisters. Volg deze man, support deze man. Hij heeft het goed gedaan. En geen woorden eigenlijk meer voor. Hij heeft alles gezegd wat hij moet zeggen, kort samengevat. Talent! Talent! God bless, God bless. Nog een fijne dag, broeder. Dankjewel. Ja, man. Lobby. Kuturu TV! Ja, geen dank. Mevrouw, goedenavond. Kuturu TV, Kuturu TV. Heeft het een beetje naar uw zin vanavond? Ik versta niet wat je zegt. Heeft het een beetje naar uw zin vanavond? Zeker weten, zeker weten. Wat vindt u zo mooi aan deze avond? Die verschillende foto's die je ziet, de verschillende onderwerpen. Ja, precies. Kleurrijk. Ja, zeker. Ook. Geniet maar hoor, mevrouw. Geniet maar. Dankjewel. Ja, man. Wat ik paraplu! Goedenavond mevrouw! Kuturu TV, heb het een beetje naar je zin? Jawel. Je ziet er mooi prachtig uit met die paraplu. Dankjewel. En ja, ik zou zeggen geniet ze. Geniet ze, het is tijd om te dansen. Sorry? Ik zou zeggen geniet ze, het is tijd om te dansen. Dankjewel. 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 Kuturu TV. Het is geen tijd om te dakken, het is tijd om te dansen. Goedenavond mevrouw. Hoe gaat het met u? Heel goed, heel goed. Top. Topavond. Topavond, echt waar. Het is een topavond.
topavond. Genoeg gezegd. Topavond en we genieten. Ja, weet je, je moet genieten. Je weet het niet, dus geniet nu van dit moment. Duidelijke taal. Je weet maar nooit wanneer het einde komt. We zijn er nu nog en we gaan genieten van het moment. Je weet maar nooit wanneer het einde komt, maar we zijn er nu nog. We genieten nu op dit moment. Juist, van dit moment genieten. Gewoon vrij, gewoon vrij. Juist. Helemaal losgaan. Helemaal losgaan. Cultura TV! Ja, dankjewel. Cultura TV! Deze Brada wil even iets kwijt. Natuurlijk kan dat bij ons, Cultura TV. Brada, wat is jouw naam? Mijn naam is Shwana, de master oldtimer van vroeger. Misschien ken je me niet, maar velen van die gasten van vroeger kennen mij. De master. Look, if you look at Olo, elolo. Ilo beso? Temisi bigisma, dami even shooty. Weet je waarom? Ik heb geen moeder meer. En morgen ben ik jarig. Met mijn vader samen, maar mijn vader 2 jaar geleden overleden. Maar ik blijf ook goed. Dat van wie ze bigisma is een power voor mij. Ja. Shwana, Unaning, doe maar. Bob, stel me voor. Ja man, mooi gesproken man. Dankjewel voor je woorden. En alvast gefeliciteerd. En natuurlijk, je zei je hebt je moeder verloren, maar je moeder is ook hier aanwezig. Je moeder laat je nooit, je bent altijd één. Kijk dan, voor mij op mijn hart blijft ze voor het leven. Zij begeleidt mij. Juist. Daarom, mine kopekumang, mine wakasemisu. Ik hou van ieder als muzikant. Bam. Mooi. Me one is Shwana only one. Bam. Mooi man. Dankjewel Shwana, dankjewel Lobbing. Natuurlijk, op zo'n hete dag, heet buiten en heet binnen de zaal. We zijn aan. Natuurlijk een beetje die nikkie nakken. En dat gaan we nu even doen, Cultura TV. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we even kijken wie de gezichten zijn achter de bar. Die onze doors zien lessen. Goedenavond, Cultura TV. Ja man, barman, wat is uw naam? Mario. Meneer, dankjewel. En wat is uw naam, dame? Teresa. Oh, mooi. En uw naam, mooi boy? Gianni. Ja. Ja, jullie hebben het eigenlijk druk hier zo. Maar hoe ervaren jullie deze dag hier? Je werkt en je geniet tegelijkertijd, maar hoe ervaar je het? Dus het is mijn eerste keer, dus het valt mee. Je eerste keer? Je bent gewoon in de flow, je bent aan het kijken. Oké. En hoe ben je hier terechtgekomen? Hoe ben je terechtgekomen? Ja, door bepaalde mensen, je weet het. Via. En ken jij de persoon ook? Het gezicht achter het Kotto-gala, Claire? Oké. Dan moet je later terugkijken, want we hebben haar in het begin gefilmd. Claire, hele prachtige, krachtige vrouw. Dan moet je later terugkijken op Cultura TV. Ja? En we gaan je bedanken voor je aandacht. Ja man.
Cultura TV. En wie heb ik hier naast mij? Een prachtige Sisa. Sowieso ook een hele bekende gezicht van Differenti. Waarschijnlijk een nicht van Claire. Goedenavond, goedemiddag. Goedenavond. Goedemorgen, wat is uw naam? Maakt niet uit, Schenken. Schenken, wat vind je van deze dag? Tweede editie, tweede keer dat Claire het heeft geflikt. We gaan van glorie naar glorie. Jij hoort ook bij het team, jij hoort ook bij de harde kern. Wat gaat er door je heen met zo'n ervaring, zo'n nieuwe ervaring? Dus ik ben zo trots op onze mensen, hè. Dus dat ze ons niet in de steek hebben gelaten. Want je moet weten dat ze de nek uitsteekt, samen met het team, om dit voor elkaar te krijgen. Maar zonder al deze mensen gaan we het niet flikken. Dus we zijn zo blij dat iedereen weer is gekomen. Ze hebben zich mooi aangekleed, mooi uitgedost. Iedereen doet gezellig mee. Dus dat geeft ons ook weer kracht voor nog een editie. Ja, inderdaad. En wat heb jij ook een mooie, prachtige kotto aan? Wat ik weet over kotto is een klein beetje, maar ik moet me meer verdiepen. Het heeft allemaal een boodschap. Kan jij jouw kotto een beetje omschrijven? Deze heeft geen boodschap, Jaren, dat is een prodo. Dit is gewoon een prodo. Oké, gewoon prodo. Gewoon mooi. Prodo, model. Toen ik 50 jaar werd, hebben mijn zusters het voor mij aangeschaft en ik was blij. En daarom draag ik het weer. Kijk, dat is het verhaal over deze mooie prodo. We hebben toch een verhaal achter die prodo. Dat is mooi gedaan. En wat zou je aan de mensen willen zeggen die vandaag hier niet bij konden zijn? Graag misschien wel wouden komen, maar om een of andere reden niet hierbij konden zijn. Wat wil je ze vertellen? Ik wil de mensen die er niet bij konden zijn, om welke reden dan ook. Volgende keer hoop ik dat jullie erbij zijn. Jullie missen wel wat, maar dankzij Cultura Televisie gaan jullie er heel veel van zien. Ja, en tot de volgende keer. Dankjewel Sisa voor je mooie woorden. En op naar de derde editie. We gaan van glorie naar glorie. We zijn trots op jullie. En ook bedankt namens Cultura TV voor deze gelegenheid dat we samen weer de geschiedenis in kunnen gaan. Dankjewel, we zijn trots op jullie en op Claire, de queen van de avond. Dankjewel. Jullie ook bedankt, hè. Iedereen, bedankt dat jullie er waren. En er zijn, hè. Lobby. Dat is mijn eigen naam, hè. Dat ben ik. Tante Kaat, hij komt voor u. Goedenavond, Cultura TV, Bradas en Sisa's. Zoals je ziet, heb ik hier naast mij Tante K, Helen Kastelen. En het is ook een bekende gezicht, want bij de eerste editie was ze ook aanwezig. En natuurlijk hebben we haar ook benaderd om te vragen hoe zij het vandaag weer ervaart na een jaar. Ze is weer van de partij en we zijn ook blij om haar weer te zien, want ze heeft altijd weer iets leuks te vertellen. Helen Kastelen, hoe gaat het met u? Best dank u en met u. Met mij gaat het lekker, dankjewel. Hoe zal het met mij gaan na een jaar? Ik blijf stralen en ik blijf groeien. En dat ik trots mag zijn op de organisatrice, mevrouw Claire Cornet, die dit heeft georganiseerd. Respect voor Claire, 100%. Ze doet het weer. We gaan van glorie naar glorie. Claire, ga gewoon door. Laat niemand je tegenhouden. Je doet het goed. We zijn allemaal trots op jou. Zo gezegd. U zegt het is een volle mond. Maar mensen, Surinamers, we mogen trots zijn op deze mevrouw. Zij is mijn werkgeefster hier en ook buiten. En waarom zou ik mijn landgenoten niet gaan steunen? If mi basi nyang, mi ook toe in nyang. Grand aan je mevrouw Claire Cornet, het allerbeste. En ik hoop dat dit ook mag slagen. Mensen, het is leuk, het is gezellig. En we zijn gezegend, want wij hebben een zonnige dag. Zeker, dat hebben we echt erbij gekregen als toetje op de cherry on top, zeg maar. Zonnige dag, de cherry on top. En tante K, mevrouw Kastelen, wat maakt Claire zo bijzonder in uw ogen? Wat vindt u zo bijzonder aan haar? Wat maakt haar bijzonder? Ze is de enigste als vrouwelijk persoon die de durf en de stoute schoenen heeft aangetrokken om dit op poten te brengen. En ik ga u eerlijk zeggen, je moet breed geschouderd zijn en je moet stevig in je schoenen staan, want het kost niet een klein beetje om dit op poten te zetten. Alsjeblieft. Er komt veel bij kijken. En u bent er natuurlijk vanaf het begin bij geweest. U hoort erbij, u zit in het team natuurlijk. Dus u ziet ook dingen wat gebeurt achter de schermen. Wij zien nu de mooie resultaat. Maar inderdaad, je hebt ook tegenwerkingen, je hebt soms ook blokkades. En jullie hebben zich daar overheen gezet als team. Dat is wel mooi gedaan.
Maar hoe doen jullie dat als team wanneer jullie tegen blokkade opkomen of tegen een stagnatie of iets wat een beetje tegenwerkt terwijl je bezig bent op de weg naar succes, zoals vandaag? Hoe gaan jullie daarmee om? Eenheid. Er is maar één woord daarvoor. En eenheid maakt macht en positiviteit. Alsjeblieft. Juist, eenheid. Eenheid is de key voor wat we vandaag hier zien. Ze hebben een sterke fundament, eenheid. En daarnaast ook een stukje loyaliteit. Dat hoort in het pakketje en dat is mooi om te zien. We zijn trots op jou, Claire. We zijn trots op jouw bedrijf. En op jouw team. En ga zo door, we hebben het eerder gezegd. Heeft u nog iets, een advies voor de mensen die thuis kijken? Voor de mensen die hier misschien wouden komen, maar niet konden komen? Heeft u een advies voor hun? Iets leuks te vertellen, een goed woordje? Klopt. Mijn landgenoten, vrienden, kennissen. God heeft alles in handen. Je kan wel plannen en het loopt in de soep. Maar bij deze wil ik zeggen, de mensen die ons gesteund hebben, hartstikke bedankt. Ik ben al zo lang bezig onder deze groep mensen. En het is een warm hart, de eenheid en de steun die we nodig hebben. Niet de kleren maken de man ben je altijd zelf. En nogmaals, tegen de mensen die niet konden komen, anderen hebben een sterfgeval, die kaarten bij mij hadden gekocht. Ik heb gewoon het geld teruggestort. Het is aan mij, als mijn klanten niet kunnen komen, een sterfgeval is of dat ze niet konden komen vanwege ziekte of vanwege een collega heeft zich gemeld, inval. Ik, Helen Gladys Kastelen alias Prisiri Uma, ik geef het geld terug. Want wij hebben niets in de hand. God is groot. God slaapt niet, wij mensen slapen. Amen. Amen. Dankjewel voor je mooie wijze woorden, Helen Kastelen. En we gaan jou ook bedanken namens Kulturo TV. Voor jouw mooie wijze woorden en motivatie voor ons. En voor de mensen thuis. En ook voor de jongeren. In dit geval boys, girls, het maakt niet uit. Jongens en meisjes. Maar we zien veel vrouwen hier. En voor de jongere vrouwen die opkomen als een krachtige vrouw. Kijk hier een voorbeeld. En om je heen nog meer voorbeelden. Helen Kastelen, Kulturo TV, dankjewel. Blessie. Ai, Kulturo TV. En zoals je ziet, het is spang. Het wordt alleen maar drukker. Kom eens daar, Botri. Alla presi. Come si da Botri. Alla presi. Pemi waka, come si da Botri. Waka, come si da Botri. Alla presi. Alla presi. Alla presi, ja was Isa. Kulturo TV. Let's go. Live op Kulturo TV. Je ziet toch? Kom eens niet daar, Botri. Ja man, let's go. Corona Band. Sorry mevrouw, sorry. Corona Band. Pauw. Ja. Het is nu het moment aangebroken voor de award van de Koto-missie. Dus we gaan nu zien wie de winnaar gaat zijn
van de Koto Gala Award. Let's go. We gaan een beetje in de dippie. Let's go. Kunetti. Zoals vorig jaar wil ik de mensen die vooral voor mij, de afgelopen jaren vanaf ik een meisje ben van 21 jaar tot heden wat voor mij hebben betekend. En het doet mij goed dat ook die mensen vandaag hier mogen zijn. Want die mensen zijn in principe een van onze, hoe moet ik het zeggen? Voorlopers geweest. Grand dank is de voorlopers geweest. En zij hebben mij ook gemaakt tot de vrouw die ik vandaag ben. Sisa Helen Veldbloem is een Sisa die mij vanaf 2016, zeg ik het goed Sisa, heeft ondersteund zonder ik het wist. 2018 zonder ik het wist. Ik heb een Aisa Mama had ik gepresenteerd in Den Haag. En ze heeft mij toen gewoon gevraagd van, mag ik je komen helpen? En ik kende haar niet. En tot heden hebben wij een klik. Is het niet mooi, mensen? Je hoeft niet eens familie van elkaar te zijn. Deze Sisa heeft ook hele mooie dingen gedaan. En ze doet het nog steeds in België. Ze woont in België. Zij is een van de eerste Surinaamse vrouwen in België, mensen, die de Afrika Museum heeft mogen openen. Wauw, We zijn trots. Sisa, je wist het niet. Maar grand dank voor alle boom, de mooie zijn met onze vele telefoontjes die we elke dag hebben met elkaar. Grand dank. Je wist het niet, want hoe praktiseren hoe schrijf je. Wie gaan we een granie geven? En ze vertelde dat het mooi met ons kan. We gaan die geven, maar ze wist het zelf niet. Sisa, grand dank. Mooi man. We gaan snel door. De volgende, mooi missie. Iedereen kent er hier in Rotterdam. Iedereen. Dan gaan we een mooi sweet koekoe. Mooi sweet zuurgoed. Ja. Als je zegt zuurgoed, wie zeggen we dan? Tante Carmen, de zuurgoedvrouw. Tante Carmen. Tante Carmen heeft een moeilijke tijd achter de rug. Ze heeft jong geleden ook haar zus verloren. Maar toch staat ze hier vandaag. Tante Carmen, je bent mijn grote steun. Ook vanaf 2016 heeft u me leren kennen. U heeft mij met heel veel mensen mogen linken, zoals de heer Ricardo Tuinvoort. En heeft toen tegen me gezegd, bel die meneer op, hij gaat je helpen. En tot nu toe mag ik het mooie werk blijven doen, ook dankzij u. En overal waar ik ben, ondersteunt u mij. Grand dank u. Alsjeblieft. Onze tante Carmen. Mensen geven nog een applaus. Van de Golden Girls in Rotterdam. Ik wil naar voren roepen Juliette Isaias. Als je ook hier aan mensen. Is u. Ze kwam binnen, en ze zei, wat moet ik helpen? Ik zeg, je hoeft niet te helpen, ga naar beneden. Alsjeblieft, Juliette, ik hou het kort. Maar je hebt ook heel veel voor mij, maar ook voor de hele Rotterdamse gemeenschap wat mogen betekenen. En ga door met alles wat je doet en ondersteun de jongeren met alles wat zij ook willen doen. Grand dank. Yes, but not least, ja. Maar Amanda komt tot ik Jimmy, hè? Komt tot ik Jimmy. Baya, tante Sherry. Ja, baya, ook tot ik Jimmy. Deze meneer heeft mij vanaf mijn 21ste mogen helpen en mogen ondersteunen voor het mooie werk dat ik heb mogen doen. Ik kwam in 2090 kwam ik naar Rotterdam vanuit Suriname en ik heb toen mogen zingen in Odeon. Odeon is niet nog bekend. Ja toch mensen, Odeon. En deze meneer heeft heel veel mooie werken mogen doen in Odeon. En hij riep me toen Missy Claire. Maar ik had zoiets van, waarom riep me Missy Claire? Wat betekent dat? Maar Tangano, meneer Lord, dan alle respect. Grand dank. Ik heb geschreven, Master Emero Lord, cultuurdrager
op bekendheid in de Afro-Surinaamse gemeenschap. Grand Danny voor de mooi roken Sayutu. Grand Danny, papa. Yeah! Pra, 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 pra. Ja, man. Ja, man. Mooi, man. Ja. Klaar. Ook ik moet jou bedanken. Want Idoan Sani, Sambe Sawandi, Walotra Jongwandu. En dan met Naki Tourega. Lobby klaar. Grand Tani. Lobby klaar, Grand Tani. Fusai duni umbatide. Lobby klaar, Grand Tani. En dan we zingen allemaal. Lobby klaar, Grand Tani. Kudo. Klaar, Grand Tani. Op het moment dat wij 1 minuut stilte straks gaan afnemen, dan verzoek ik u allen, ook zij die niet echt goed kunnen staan, te gaan staan voor degene die ons voor zijn gegaan. Ja? Abo. Ai, brada, wie hebben we hier naast mij? Glenn Kortstam. Glenn Kortstam. En wat vind je van vandaag? Ja, ik vind het hartstikke gezellig, leuk. Samen zijn voor iedereen, iedereen geniet. En dat vind ik juist prima. Om die eenheid te zien op die Koto Gala. Zeker weten, ja. Vrolijkheid. Zeker. Daar geniet ik van. Daar geniet u van? Zeker. Oké, mooi man. Dan, ja, we houden het kort, want ik zag je al uitstralen, positieve energie. Ik dacht, ik pik je even eruit om even wat te zeggen. Een Odi, een lobby, het maakt niet uit. Heeft u een Odi, een lobby? Ja, sowieso Odi aan iedereen. Ik zou zeggen, geniet van het leven en doe dingen wat je leuk vindt. En voor de rest dan moeten we goed komen. Dan komt het goed. 100%. Dankjewel, brada. Kort maar krachtig, maar dankjewel. Enjoy, bro. Ja, yes. Oké. Thank you. Yes. Oké.
Ai, bradas, nangasisas. We zijn even buiten en we zijn hier met de andere krachtige Sisa. Velen kennen haar natuurlijk al. En we gaan vandaag weer met haar kennis maken, ook voor de mensen die haar nog niet kennen. Zoals ik, onder andere, neem me niet kwalijk. Velen ook weer wel. Maar dan naar Libië, Anogi. We gaan nu kennis maken met deze prachtige, bijzondere vrouw. Want het is een bijzondere vrouw, het is geen zomaar standaard. Oké, go Gwe. Goedenavond mevrouw, wat is uw naam? Mijn naam is Lita Gunter, maar de meeste mensen kennen me als The Woman Next Door. The Woman Next Door. She got her own style. Dus ik ben op Insta, ik ben op eigenlijk alle social media's. Maar voornamelijk Facebook en TikTok. Kennen ze me als The Woman Next Door, She got her own style. En als je goed naar me kijkt, zie je ook dat ik echt mijn eigen stijl heb. En dat zie je weer vertegenwoordigd in mijn vlogs. Ik durf grenzen op te zoeken. Ik durf de dingen te zeggen. En weet je wie is er allemaal? We mogen meer onze mening geven, meer zeggen waar we achter staan. En we mogen ook gewoon zeggen, als onze mening niet strookt met de rest. Je mag zijn wie je bent. Inderdaad, dus daar sta je voor. Zijn wie je bent en dat wil je graag meer zien bij onze broeders en zusters. Dat ze hunzelf laten zien, zonder aanstoot, als ze een eigen mening hebben. Zonder mensen te kwetsen. Ja, zonder mensen te kwetsen. Want kijk, het zijn allemaal hele ruime begrippen die ooit eens bedacht zijn. Maar de gedachte erachter, hoe geef je het vorm? Dat ben ik. Want men zegt, je moet met mensen, je mag je mening geven, maar je moet wel respect hebben voor elkaar. Dat is een mooie. We waren gisteren in een discussie met een aantal Surinamers. En ineens stond, je weet, wanneer wij Surinamers weer tak naar elkaar, dan gaat het over relaties. Dan wil iedereen zijn zegje doen. Nou, ineens staan we op. En zijn de gemoederen zo verhit dat als een bakker erbij is, dat die bakker denkt dat we ruzie maken. Maar we maken geen ruzie, we zijn verhit. Maar ten alle tijden toch met respect blijven antwoorden en met elkaar in gesprek blijven. En wat ik wel zie gebeuren is dat, niet alleen dat we in gesprek zijn, dat ineens weer oppo. Wanneer we opstaan betekent dat we overweg willen hebben op het gesprek. En dat soort dingen zie ik en dan ga ik het erover hebben. Dan ga ik het ineens, dan maak ik daar een vlog over en dan zeg ik van luister, we hoeven het in een gesprek niet altijd eens te zijn. Dat noemen ze, op zijn Engels noemen ze het shake hands en say goodbye. Jij jouw mening, ik mijn mening, zonder het voor die bron. Want net als in de Nederlandse samenleving. Was maar bij Abtrobing en Maleisië had me iets, een bakkervrouw had me iets, een Hollandse vrouw had me iets minder leuks gezegd. En je weet, wij zijn namelijk op patatjes getrapt. Dus ik ben vals, we noemen het vals toch? 10 minuten later zegt ze tegen me, ga je mee koffie drinken? Ik dacht, onbelang, je hebt me net gebokt. Dan vraag je me nu koffie te drinken. Maar ik moest het gaan leren. En inderdaad, nu, met Takatori, dus ik zet je op je plek. En 2 minuten later ga ik gewoon met je koffie drinken. Dus niet te lang boos zijn, het is nergens voor nodig. Dat heb ik geleerd. En die skills die ik hier heb geleerd, dus ik ben eigenlijk een beetje een mix van daar en hier. Su en hier. Je bent een mix van Su en hier, maar gaat hij ook heen en weer dan dus ook? Nou, ik ga niet heen en weer. Ik ben opgegroeid in Suriname. Ik ben laat hier naartoe gekomen op de 27e. Dus ik weet wat daar speelt en ik weet ook wat hier speelt. En ik probeer een mix, dus het maximale van beide continenten probeer ik te pakken. Ja, precies. De mix van beide culturen, ja. Ja, dat moet je doen, want ik heb het geluk om hier te zijn. En hoe mooi is het om te kijken what's going on hier. En dat te vibreren en dat uit te dragen. Dus ik voel me rijk. Ik heb 2 landen. En daar pak ik van beide landen pak ik het mooie. Dat is een rijkdom, ja. Ja, het mooie. En dat verkondig ik eigenlijk. Want kijk, heel veel mensen, Surinamers bijvoorbeeld, hebben hier niet naartoe kunnen komen. En daarom praat ik ook zo. Omdat ik heel veel heb mogen leren. En ik hoop dan dat de mensen bijvoorbeeld in Su, die ik wil niet zeggen mijn stijl, maar ze kunnen ook zien hoe het ook kan, laat me het zo zeggen. Maar je hoeft niet mij te worden, maar ik verkondig wel hoe het kan. En ik praat voornamelijk over relaties, omdat ik zie dat we kunnen er meer uit halen. Relaties, dus broederrelaties, zusterrelaties, man-vrouw relaties. Man-vrouw relaties, maar ook eigenlijk relaties is breed. Ook gewoon vriendschappen, maar daarom is mijn logo. Want het concept, er is goed over nagedacht. Het zijn 2 vingers, daarom begin ik altijd zo. The Woman Next Door, zo begin ik mijn vlogs. Volgers van The Woman Next Door. Maar trouwens, als we het toch daarover hebben, ik ga niks meer zeggen als jullie me niet gaan volgen. Je moet klikken op volgen. The Woman Next Door, dankjewel. Dankjewel. En wat vind jij van deze dag? Van zo'n Kotogala, van zo'n event. Dat onze zuster dat weer voor elkaar heeft gekregen. De 2e editie. Ja. Is toch prachtig om te zien, de groei.
ik vind het mooi, maar wat ik nog het mooist vind, is dat ik ook een hele groep jonge generaties zie ik geïnteresseerd zijn en het ook uitdragen. Maar ik zie dat ze het ook met trots uitdragen, want vaak als ik jonge mensen zie in die kleding, dan denk ik, wie leert ze? Waar zien ze het? Je moet het ergens zien om ervan te kunnen gaan houden. Dus ik ben blij dat die stok al wordt doorgegeven. Ja, precies. Je ziet dat de jonge generatie meer met de cultuur bezig komt, ook qua kleding, qua uiting. Want kijk, zo blijft die traditie behouden. Dat die jonge generatie het alvast oppakt. Ze noemen het kennisoverdracht. Dus fijn dat de jonge generatie dat oppakt. Fijn om te zien. Omarmd. En omarmd. Dankjewel voor de papa's en mama's die natuurlijk hun werk daar ook in steken. Die ook die kennis doorgeven aan onze jonge generatie. Je voorbeeld. Met Takasan altijd je voorbeeld is belangrijk. Daarom zorg ervoor dat je voorbeeld echt fantastisch is. Want ik ga je wat nog zeggen, even side. Ik had mensen in mijn omgeving die een bepaalde stijl hadden van praten. En ik dacht, dat doe ik dit met relaties. Ik knip dat gewoon door. Omdat als je gevoed wordt met fijne mensen, pak je de mensen in je omgeving, mijn kinderen bijvoorbeeld, die pakken dat ook op. Ik heb hele bewuste keuzes gemaakt. Toen mijn kinderen klein waren, had ik zoiets van, ze zijn nu hier. En als ze daar zijn, wil ik dit hebben. Dat noemen ze echt, hoe zeg je dat? Het is, ja, ik weet niet hoe je dat, ik ben even het juiste woord kwijt. Maar in ieder geval, ik ben wel een type die goed nadenkt. Dan zie je mijn concept. En dan zomaar met contact moment next door. Nee. Over nagedacht. Ja, over alles. Over veel dingen denk ik na. En, een vrouw met een visie. Ja, visie. Dat is het juiste woord. Dat is mijn visie. Met heel veel dingen heb ik visies. En daarom, mi elukusma, mi elukufassan ewaka. En dat zijn de video's die ik dan weergeef op mijn plaats. U bent voornamelijk vlogger? Ja, ik praat. Wauw. En heeft u nog een goed woordje voor de broers en zussen die nu meekijken? Blijf jezelf. Blijf de alle tijden jezelf. En vooral, if you steen piku, arki gevoel dat die. Want dat is onze beste leermeester. Je hoeft niet naar de psycholoog. Dat kan natuurlijk. Maar je hoeft niet naar andere mensen te gaan. Je eigen gevoel zegt je die weg die je moet bewandelen. Dus negeer hem niet. Luister naar je gevoel en blijf jezelf. Prachtig, want we zijn original man. Kulturu TV, The Woman Next Door, dankjewel. En tot gauw weer, ga volgen op. Volg me, je mag niet alleen kijken, want ze kijken alleen maar, want ze volgen me niet. Nee hoor, ik weet dat jullie me volgen, maar jullie kunnen me nog meer volgen. De mensen die me niet volgen, je weet wat je moet doen, Volg, het is eigenlijk meer steunen. In de vorm van volgen. Ja. Dankjewel broeders en zusters, dankjewel Woman Next Door. En heel veel succes met jouw missie, vrouw met een visie. Dankjewel. Many thanks en ik zie je in de volgende vlog. We out. Kulturu TV. Wat zou je willen zeggen tegen de persoon die dit heeft georganiseerd? Claire Connect, ik ken haar. Het is echt een prachtige dame, goede zangeres en goed te organiseren. Die mooie dingen neergezet. Ja. Dankjewel voor je woord en geniet van de avond. Gedaan. Dag. Succes. Dankjewel. Goedenavond. Heeft u naar uw zin? Heerlijk. Geniet ze. Corona-band op de achtergrond. Deze band laat iedereen zingen. Goeie band, je ziet het. Kwaliteit. Kulturu TV. En wie hebben we hier naast mij? Sharon, wat heeft jou hier gebracht? Ik kom hier om te werken. Je komt te werken. Wat doe je dan zoal? Ik sta achter de bar. Oké, mooi. Ik heb net te horen gekregen dat je een eigen bedrijf hebt. Ja, dat klopt, ja. Ik heb een eigen bedrijf. Wat voor bedrijf? Ik heb een eigen evenementenbureau. Wow, oké. Dus je komt hier achter de bar in de horeca, maar daarnaast heb je ook gewoon een eigen bedrijf. Dat klopt, ja. Zeker. Mooi om te zien. Ik werf ook personeel, dus de helft van de personeel die hier achter de bar staat, dat komt ook vanuit mijn eigen bedrijf. Waar kunnen we jou vinden, jouw bedrijf? Mijn bedrijf heet Share Events.
Dus we op internet, social media, TikTok, www.sherryfans.nl. Oké, je hebt het gehoord. Mensen, Rokode. Laten we samenwerken, toch? Zeker weten. Dankjewel, het was kort maar krachtig. Nog een fijne avond, Sisa. En veel geluk met je eigen bedrijf. Dankjewel. Lowe. Kulturo TV. En we hebben hier een bijzondere brader naast mij. Velen kennen hem als Rarko, vlogger. Rarko, wat heeft jou hier gebracht? Ja, ik ben op een winty pre of zo. Weet ik niet waar ik ben. Gewoon voor oude mensen. Gewoon, ja toch? Ja. Je geniet. Ja, ben ik eens winty idee. Oké. En hoe ben je vlogger geworden? Wat was jouw inspiratie voor de mensen die dat zo willen weten? Hoe je bent begonnen als vlogger? Je bent heel creatief, je raakt mensen met je woordtoes. Ja, ik ben gewoon begonnen in 2017 met interviews. En daar heb ik gewoon mezelf laten groeien en zo. Ja. Wat kunnen we van jou verwachten? Theater. Theater van Rarko. Kulturo TV is uitgenodigd. Bij deze, dankjewel. Ja, tot gauw, Rarko. En thank you. Oké. Zo naar Kulturo TV. Weet waar je vandaan komt. Sarana, man. Bra! Je bent van Suriname. Je komt straks bij. Goedenavond. Goedenavond. Wat zie je er mooi uit. Dankjewel. En hoe ervaar je deze avond? Geweldig. Pauw, genoeg gezegd. Dankjewel.
Messi so so mayuma, Messi so so mayuma. Hey hey mayuma, oh mayuma. Ya bi kegi oso, kegi jari, so mama. Yo, kegi oso, kegi jari, so mama. Hey, waya wa mayuma, come here let's go baba. Bi wa yere rotanda, bi wa yere rotanda. Ya wa mayuma, ya wa mayuma. Leidor, bine yeruno. Sapori, die kon jij wassen. Je bent de lekkerste, je bent de beste. Man is naar de binnen, je komt in wanneer, je doet zijn wanneer. In de zeker, in de zeker. Je bent de jongen. Apa yang lu minggu dulu, apa yang lu? Hip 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 hip. Ayo. Rotterdam, jullie zijn gezellig. Daarna hip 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 hip. Oké, dit was Pink zijn wij Amsterdam. Ai, goedenavond, brothers en Sisas. Het was heel gezellig hier op de Kotta Gala, tweede editie. We hebben genoten van alles wat we hebben gezien. De prachtige Kotta-missies, de spoken word, de bands die hebben gespeeld. En we willen natuurlijk het gezicht bedanken van deze avond. Claire, de queen van de avond. En Cultura TV was er weer bij. En we hopen dat iedereen heeft genoten en tot de volgende keer. Bedanken jullie voor het kijken. En blijf ons volgen en steunen. Subscribe, like, zodat we kunnen groeien met z'n allen. Social Lobby, Cultura TV. Bless.